daar zijn we dan. Zit je weer op, hè? Verder. Ja, zeg dat wel, hè. Ik heb er met geld van gemaakt deze week, ja. Maar als het allemaal zo moet geloven. Maar dus met behulp van de kinderen is alles goed gekomen. Ah, maar goed, dat die er dan allemaal horen. Huh? Goed, dan zal ik maar eens gaan sloten hier. Hier Ja, ja. dat kan zijn dat ik denk dat dat een andere code op was. Is er dat dan? Ja, dat is een lang verhaal, maar we hebben het nog wel een keer. Ik maak dat wel, ik heb het goed. Ja, goed, dan ja, goed. Jij gaat wat je niet weet. Maar meneer Giese, mag ik nou wel weer blijven kallen? Ja. Ja, goed, ik weet het niet. Er komt best een damper in eigenlijk. Ja, maar ja, zonder mij had je die spoken niet. Hè? Ik had die spoken zelfs gezien, dus ja. Daar hebben we de damper voor moeten hebben. Juist. Ja. Van mij moest zo weer kallen, meisje. Zeg, Sjaak, wie zit je leuk met die achtbaan? Och, meneer Jezus, die komt zeker avond september. Daar ben ik al lang aan begonnen. Met dank aan al die kinderen, hè? Ja, ja. Maar daarover gesproken, ik denk met die uitbreiding van het park, dan heb je toen toch nog wel een extra waakhond nodig, of niet? Ja, maar daar ben ik tegen ver geweest. Want Brutus had een vriendje gekregen, haak toch? Och, dat Dus we zijn er nu twee, hè? Jens. Dat is niet verkeerd. Dat is super. Ja, mooi. En meneer Giese? Ja. Wat is de stand van zaken? Ja, jongens, Lotje, als ik dat zo mag kijken, dan heeft deze week een prachtige kindervakantieweek opgeleverd. En het pretpark mocht afgelopen week niet klagen, ondanks dat we gesloten worden. Dus wat dat betreft kunnen we met een gerust hart ja, het leren goed doen. Kunnen we gewoon sluiten. En dan zit je er binnenop voor dit jaar. Zo. De kassa is dicht. Ik kom eraan. Zo, dat was het dan, Lotje. Zeg, Lee. Zou je zeggen, Lee, sloot maar de poort, hè? Dat is het dan voor het jaar, kindervakantiewerk. Dat was hem. Dat was hem. Nou, dan zou je zeggen, allemaal bedankt dit jaar. Tot volgend jaar. En tot volgend jaar. Hoi. Hoi.